Op het Belgisch kampioenschap zwemmen in Klein Bad in Gent hebben twee regiogenoten goud gehaald. Raf van de Velde van swimmingteam Tiene won nipt de 50 meter schoolslag. De 100 meter schoolslag en de 200 meter schoolslag haalde hij telkens zilver. Bij de dames pakte Jolien Vermeijlen van het Leuvense bestteam goud op de 200 meter schoolslag. Op de 100 meter pakte ze zilver en op de 2 meter wisselslag brons. Ook Lander Hendricks was goed voor 3 keer eremetaal, 2 keer zilver en 1 keer brons. Het Leuvense team kaapte in totaal zelfs 9 medailles weg.